We zijn vandaag in het Erve Asito van Heracles met de aanvoerder van Heracles, Robin Prupper. En Robin mag zometeen zijn eigen dreamteam samen gaan stellen aan de hand van de spelers uit de Eredivisie. En daarbij is maar één regel, je mag van iedere club maar één speler uitkiezen. Gaat het lukken? Ik denk zo. Je kan jezelf natuurlijk kiezen. Maar... Nee, dat gaat niet. Eens even denken, ja, het moet even tactisch zijn natuurlijk. Matsi Knoester bijvoorbeeld is wel, vind ik wel, een van de grotere talenten van de Eredivisie. Wie vind je de beste speler uit de Eredivisie? Hakim Ziyech. Als heel veel dat vinden, dan zal het ook wel kloppen, denk ik. Nou, die kunnen we dan ook wel meteen eruit die pakken. Die kunnen we meteen uitpakken, denk ik, ja. Voor de duidelijkheid, hij heeft niet echt tijd gehad om zich voor te bereiden. Hij valt er nee, blanco in. Ja, blanco in. En dan zien we het graag. Dan zie je ook meteen aan de kennis. Ik moet even de teams erbij pakken, ja, mag okay, nee, zeker. Boadu in de spits. Misschien een Willem Jansen rechts centraal. Knoester Willem Jansen, ik vind het wel een... Ik vind het een heerlijk duootje. Want we hebben daar natuurlijk Stenks en Koopman. Ja. Dus doe maar... Boadu gaat er nu gaat even uit toch gewisseld worden. Malen. We hebben nog een drie middenvelders nodig. En een rechtsback. En een keepert. En een keepert. Drommel doet het goed. Kan ik alleen niet verkopen aan de fans. Danny Post zei meteen, ik wil beginnen met Robin Prupper, centraal achterin. Serieus? Nee. Dan zou hij er meteen in komen namelijk. Brian Smeets hier. 10. Brian Smeets. Moet ook een beetje verdedigen denken nog wel, hè? Eigenlijk. Smeets hier. We beginnen bij de keeper. Remco Pasveer. Dat is natuurlijk oud Heraklid. Komt hij af en toe nog wel langs. Dus, maar je hebt nooit met hem samengespeeld, toch? Ik heb nooit met hem samengespeeld, nee. En, hij heeft trouwens met mijn broer samengespeeld bij PSV. Ja. Dus daar ken ik hem ook wel een beetje van. Maar ja, gewoon een goede keeper. Willem Jansen, centraal achterin. Juist. Onderschatte voetballer, wat jou betreft? Ja, eigenlijk wel. Hij doet al jaren eigenlijk goed. En ja. Hij is langzamerhand de overstap gemaakt naar een rechtscentrale. Of soms linkscentraal staat hij ook wel. Nee, samen met Mats Knoester dus, die jij als een van de grootste talenten uit de Eredivisie scout. Ja, zeker. Maar hoe ver gaat hij schoppen dan, denk je? Ik denk wel, als hij gewoon zo gefocust blijft en zo blijft doorleren, dan denk ik dat hij wel echt veel stappen kan maken nog. En, ja, voor twee jaar terug, drie jaar terug, is Justin Hoogma bijvoorbeeld een stap naar Duitsland gemaakt. Ja, ik zie voor hem hetzelfde traject al gelegd. Dan de backies? Ja, Haps. Ja, gewoon een hele goede back, denk ik. Dus helaas dat hij af en toe geblesseerd is, maar ik denk wel dat als hij fit blijft, dat hij ook nog wat stapjes kan maken. En op rechts? Zevak. Hoe heet hij ook wel zijn voornaam? Durf niet zeggen. Jij mag het uitspreken? Dea Faisio. Ja, precies. Volgens mij zeg ik het goed. Ik zeg van zeven. Het zou wel heel erg verlul als ik het dan zelf ook een keer. Ja, precies. Goed. Nee, ja, er zit niet voor niets zoals met Bjorn Rijen. En ja, gewoon een hele goede back. Dan het middenveld met een beetje... Ja, ze mogen een beetje roleren met z'n drieën, vind ik. Ja. Staat nu zo, smeet je op 10. Heeft bij Graafschap op 6 ook wel eens gespeeld. Maar doet het nu goed als team bij Sparta. Ja, bij Fortuna Sittard Diemers. Vorig jaar deed hij het al goed, scoorde veel. Dit jaar doet hij het ook weer aardig. Dus, en dan heb je een op Veerman, die dit jaar nieuw is gekomen. En ik denk, iedereen zegt het ook wel, maar doet het meteen hartstikke goed. En dus vandaar dat hij bij mij op het middenveld staat. Ja, want het is toch een speler, die heeft nog niet heel veel rendement of zo. Maar andere voetballers zien dan toch dat er wel wat bijzonders is met die. Ja, je ziet gewoon dat hij heel goed kan voetballen. Hij blijft rustig aan de bal en het ziet er allemaal redelijk makkelijk uit, zeg maar. Ik vind dat wel knap. Ja, en dan een beetje de toppers voorin allemaal, hè? Ja, ja, daar maken ze het ook wel het verschil, denk ik. Met Hakim Ziyech op rechts. Dat is denk ik al jaren een van de betere voetballers van de Eredivisie. Ja, Stenks is een beetje jouw blessurebroeder eigenlijk, hè? Ja, ondanks dat hij zo lang geblesseerd is geweest, denk ik dat hij meteen er ook weer staat. En dat is extra knap, ja. Ja, dan tot slot Donjan Malen. Ja. Hij heeft natuurlijk een hoog rendement laten zien aan het begin van het seizoen. Ja. Maar wat maakt hem zo bijzonder, zeg maar? Ik denk dat hij wel echt heel veel heeft. Gewoon, hij is snel en als je dat al hebt, dan heb je al eigenlijk een pre voor mij. Tenminste, het is altijd gevaarlijk te verdedigen of moeilijk te verdedigen. Hij scoort vermogen, dat heeft hij laten zien natuurlijk. En ik denk dat hij ook wel redelijk slim is in bepaalde loopacties. En wat dat betreft maakt dat hem wel een redelijk goede spits. Ja. Ja, tot slot Robin, mag er nog een coach boven dit elftal? En je mag uit alle coaches kiezen, behalve uit je eigen coach. Onder wie zou jij dan wel een keer willen trainen? Zonde. Even kijken. Ja, is Frank Bormoets een goede coach? Nou, ik vind het wel een goede trainer, ja. Maar ja, weet je, voor mij is het makkelijk praten. Ik speel en ik ben aanvoerder en noem op. Dus ja, dan kan ik dat zeggen natuurlijk. Als je wissel bent, dan is het anders. Ja. Maar even kijken. Erik ten Hag dan, denk ik. Ja? Ja. Waarom? Nou, ik denk dat het een tactisch een zeer sterke coach is. En dat vind ik toch altijd belangrijk, dat trainers weten waar ze over praten. En als ze dingen veranderen in een wedstrijd of...
of de tactiek voor een wedstrijd, dat dat juist is en dat, je de, dat het duidelijker wordt. En veel trainers hebben daar misschien meer moeite mee met het overbrengen. Ik denk, naar mijn mening, hoe ik het zie, zeg maar, is Erik ten Hag daar wel redelijk goed in. Ook een verleden bij FC Twente. Ja, dat haal je natuurlijk aan allemaal. Ja, dat, ja. Zo, nou, ja, dat ik in de terugkeer maar dat wil niet mee. Zeggen dat ze, kijk, ja, maar ja. Maar ja. Ja, foutjes kunnen gebeuren, het krijgt allemaal tweede kansen. Ja. Ja. Nee, precies, ze hebben zich goed gecorrigeerd. Precies. Ja. Tot slot, ben je er zo tevreden mee? Of is er toch nog iets waarvan je denkt, van, nou, had ik toch misschien iets anders moeten doen? Nee, ik denk dat dit wel een Champions League waardig team is. Ja? Gaan doorgeven aan de bereidsmeets. Ja, uitstekend. Ja, zeker. Ja, geen probleem.